De KNVB had de voetbalcompetitie in het amateurvoetbal beëindigd. De punten tellen net meer, dus er ben geen kampioenen en geen degradanten. Een logische beslissing. Maar als je poppen oorsteen, zoals VCR, dan doe het toch wel even zeer. Ik vind allereerst gewoon van VCR, voor de vereniging, heel schande. Hè. Ik bedoel, we zijn hartstikke goed bezig met een goed seizoen. Verleden jaar krijgt uitgaan. En nou een mooie koploper, maar een goede concurrent als Noordburgum erin. En die hebben we hier thuis gepakt. In Noordburgum ook gelijk spelen, dus dat hebben we heel knap gedaan. En we winnen mooi aan op wij. En dan, dus vooropstaan van VCR is sowieso heel sneu. En van mezelf als keidende trainer is het echt natuurlijk heel zwaar om je Sanno wij te gaan. En, ja, misschien kun je het niet normaal afscheid nemen, hè? Dat weet je ook net. Wij staan aan vierde van onder, dus dat houdt dus in dat wij dus in de derde klas bouwen. Maar we gaan liever gewoon dat we er normaal aan spelen kunnen natuurlijk. Want nu is de hele charme eraan en de spanning eraan. Het is jammer dat het zo gaat, maar het is een heel begrijpelijke beslissing van de KNVB. Voor u is heel dubbel. We profiteren van de beslissing van de KNVB, omdat we bloeien er nou in. We staan laatst. Maar ja, als de oorzaak is waarom, dan dat is wel, dat hebben we net zo natuurlijk. We hebben moeite om te hacken op het niveau van de tweede klas. 4 punten, dat mij alleen nog Nijlaan in bereik. Dat is eigenlijk de doelstelling om Nijlaan in te halen. En het meest haalbare wie voor u is inderdaad handhaving. Maar dan wel met na-competitie. Er binnen dus belangrijkere zaken in de vrouwen als voetbal. Maar de sport wordt wel mist. Ik meet gewoon alles eromheen. Het speeltje zelf, dat is gewoon tijdens werken naar sneunta. En sneun is gewoon de spanning en gewoon lekker voetballen. En proberen maar ook wat deel te zetten. En daarna is het sociale. Voetbal is toch wel verbinding en werk ook. Ik bedoel, dat mis je nou al. En ik hoop gewoon van harte dat we mij zijn, want we zullen mij zijn we heel snel onder controle krijgen. En dat we gewoon alles gewoon normaal oppakken kunnen. Wat betreft financiën en voetbal, natuurlijk het is belangrijk, maar in principe wat de hele crisis betreft is het maar bijzaak. De trainers worden betaald door Sport Friesland en die organisatie die vreegt ook werktijdverkortingen aan. Als de competitie nou heel september begint, dan zou het besluiten dat we 4 maanden stilstaan gaan. Dat is wel heel vol natuurlijk. Dus we zijn nu wel bezig met onze staf om voor de jongens even een schemaatje te maken om werken kennen. Zodra we weer van de regering weer maaien, van het RWM en de KNVB, had die site van je mij weer los, dan natuurlijk dan kunnen we een aantal weken voor de vakantie nog pakken om die 4 maanden wat te terugbrengen. Volgend seizoen beginnen de clubs weer op 0 punten. In dezelfde competitie. We hadden er onroek gekend, wie weet wat er nou aan verwachten wordt in de tweede klas. Dus daar zijn we mee bezig en we krijgen echt een herkansing. En daar gaan we vol voor natuurlijk. En wie moet zien we het komende seizoen wel een hekje kennen op het niveau. Nieuwe ronde, nieuwe kansen. Daar gaan we altijd voor hier bij Raptor Boys. Er zijn wat meer spelers. De selecties worden een beetje roemer volgens mij. Dus we gaan maar vol vertrouwen en gaan we weer in de meter het volgende seizoen. Ik ben alweer even met Tweezel bezig. Ik hou wat contact met de voorzitter, met de TC daar. We zijn al wat met de selecties bezig, dus dat rent ook. En dat is wel een uitdaging. Een stapje hoger, de tweede klas. Daar heb ik natuurlijk enorm zin in.